in de buurt. Ja, dat is ook zo. Ja, ik weet wel dat je paard moest hebben, maar ik wist natuurlijk niet dat het zo snel ging. En dan kwam je op daarna gesprek bij de domme mens. En je hoort gewoon in haar stem dat het 50 is. Was dat het is altijd belangrijk als je naar een zit onderbreekt. Het zijn nog geen sprongen vandaag, hè? ja. Het is wel zo hard. Er moet meer terugkomen. Hoeft niet zo hard. Niet zomaar alleen. Keurig. Ja. Juist. Zo. Je opvangen weer. Goed zo. Ja, maar let. Het gaat komen, hè. Geef maar even. Oh ja. Nu ook. Een keer opzetten. En dan gewoon weer naartoe rijden. Ja, geen niks. Niet alles weggooien. Blijf een beetje verbinding houden. Dan weer nog een keer door. Maar deze doet nog een keer. Opzet van hé jongen, let op, er komt iets, hè. En dan kun je gewoon naartoe galopperen. Je hoeft niet te hard te rijden, let niet nodig hoor. Gewoon af willen maken. Keurig. Goed zo. Ja, belonen hè. Goed gedaan Marleen. Ja, dat is de routine hè, bij de dames. Ja, heel snel opgelost hè. Heel goed. Geef maar even opzetten hè. Haha, kijk jouw paard is niet wat jij van plan was. Nee, ik zou hem ook niet eerlijk zitten. Hou. Omdraaien, niet springen. Er zijn er paarden van die domringen die daar nog willen springen. Want dat zijn ook wat paarden. Hou. Hé, geef me nou een veerschop geven, Leek. Hij mag er natuurlijk niet te langs lopen vandaag. Of we hebben daar een andere hindernis. Nou moet hij eroverheen en dan moet hij even snappen wat